Nou, we zijn hier bij de Wieken van de Grutte Eren. En dat is een programma tussen tonge en tiege, waarop al je dingen te dwaan binnen met theater, natuur, wetenschap, rondom de thematiek van Romte en Lustrië. Want je hebt zocht al de Grutte Eren hierachter. Het is een unieke plek in Nederland, omdat vanuit hier eigenlijk satellietcommunicatie gevoerd wordt. Er hangt ook een soort mysterie rond van wat gebeurt daar nou eigenlijk en waarom staan ze daar en mag ik daar eens binnenkijken? Ja, dit is ons land. Wij hebben boerderij hier achter. En dit stukje land, dat gebruiken wij normaal. En dat vind ik wel ontzettend leuk om te doen. Welke loeren komen er al je binnen in jouw eer? De hele weken binnen er van al je leuke dingen te dwaan. Mensen kennen naar een theatervoorstelling, ze kennen nachtwandelingen dwaan met astronomen en een dichter. Verder hebben we nog de bedtime stories. Dat zijn allemaal bedden waar je verhaaltjes kan luisteren. Oh, ik heb een idee! Ik ga door het telescoop kijken! Oh, kijk! Daar! Huh? Ze zijn met aliens aan het vechten! Waar ik me heel erg op gefocust heb is bij dit project om zoveel mogelijk ook het in te bedden in de gemeenschap. Vrij vroeg in het proces is dat begonnen door een soort werkgroepen, zo hebben we die genoemd, te ontwikkelen met mensen die zich vanuit discipline wat ze zelf heel graag wilden doen, bij elkaar te brengen. Bij een festival had je toch gauw misschien een idee van nou, bierken erbij en muziek. Nou, er is muziek, maar er is ook een heel soort dingen die ze misschien net verwachten hier. Dus mensen zijn heel erg verrast. Daar krijg ik bij van, die moesten in Hoest, waarom? Hè, nou al? Nou, zulke soort dingen. Dat is gewoon zo leuk op die Echt een leuk festival, voor jong en oud. Lietse Eerkes en Grutte Eerkes.